Ja, goeiedag even. Wij Hoi. willen hier. Dag. Hey, ik vraag je wat de gassen, wat betekent vrijheid voor jou? Dat ik je even zo op elkaar maar ken, hè? Zonder dat hij maar lastig valt. Goed antwoord, goed antwoord. Heb ik nog wasmachine doen? Ja, nou, dat, je weet het nooit. Hey Wilson, welke boodschap willen wij op bevrijdingsdag de meest mooi aan? Dat je zout gas meer kennen zonder dat je lastig vallen worden. Dat is een goeie Dat niet. is wel net een boodschap, toch? Een goeie niet. En nou ik even welk nummer stiet voor vrijheid nevens u en keer wij dus s'avonds spelen op het bevrijdingsfestival. Nou, dat is Friesland op best van u. Ik dacht net wat ik er dacht. Lekker loeken. Lekker Ik loeken. bepaal zelf wanneer ik loek heb weg. Ja, dat is ik zo. Sowieso. Hey Roffel, welke bekende Fries was toch graag in het publiek zijn? Grutte Pier, Aha! dat. En waarom? omdat het zo grut is. Dat bedoel ik, dat is een goeie niet. Hey Roffel, of Ronnie, Ja. waarom is het Noorderwien live podium leuker als de Orenpodia? Nou, Ik heb flauw idee eigenlijk. Nee. Ja, wat wij dus spelen. Oké, weet je, we jongen je vier mooie. Kut, Kut. kut. Jongen.